We staan nu in het laboratorium van Hal Larenstein. We hebben de plopkappen, dat is dus bovenop de microfoon tegen de spuugkanaal dus, hebben we afgenomen om te kijken hoeveel bacteriën erop zitten. Dat hebben we gedaan door dan met een wattenstaafje eroverheen te swappen en dat dan op een voedingsbodem overheen hebben gedaan. En dat zetten we nu gewoon weg op een goede temperatuur, dat alles goed kan groeien. De temperatuur is 37 graden Celsius en na ongeveer 24 uur gaat het in de koelkast op 4 graden, zodat het stopt met groeien. Als je dat niet doet en het laat het lang staan, dan groeit het gewoon uit het petrischaaltje. Over 2 dagen gaan we kijken naar de resultaten. We binnen onderhand 2 dagen verder en we hebben alle plaatsjes die we de vorige keer maken hebben uit de stoof hellen. En daarna hebben ze eigenlijk de aantal bacteriekolonies die op die plaatsjes groeit dus binnen die lietse puntjes die ze dan schost. Die hebben we teld en daaruit kist dus opmaakt hoeveel bacteriën er op die plopkap zitten. Wij gaan dan nog even verder uw resultaten uitwerken en dan maken we een mooi poster van. En dan zullen we op 5 november maar de poster weer terug. We staan nu bij de postersessie en we hebben onderzoek uitgevoerd en hieruit blijkt dat een nieuwe popfilter vrij schoon is en nog gebruikt kan worden. De popfilter van 1 week die is zo wat smeriger en die kan nog wel gebruikt worden, maar moet binnenkort wel schoon worden gemaakt. En de popfilter van 3 jaar die is echt heel smerig en er zitten ook darmbacteriën op, dus die moet echt verschoond worden of vervangen worden.